Het begint steeds meer een vage stem uit het verleden te worden, Marco Borsato. Weekblad Privé meldt nu groot op de koffer dat hij stopt met zingen, maar feitelijk is hij natuurlijk al jaren geleden gestopt met zingen. Nu is het nieuws volgens het Roddelblad dat hij ook geen comeback meer wil als hij wordt vrijgesproken van ontucht met een minderjarig meisje. Privé meldt dit op basis van een lang gesprek met een ingewijde die behoort tot de inner circle van de zanger, dus dat kunnen er niet veel zijn, misschien is het zijn boze moeder Mary wel. Marco had volgens de bron gehoopt dat er sneller duidelijkheid zou komen over de zaak. Hij wekt steeds vaker de indruk dat hij moe is gestreden en murf geslagen. Marco is nog altijd overtuigd van zijn onschuld. Hij heeft altijd geleefd voor zijn carrière, maar hij denkt dat hij, ook al wordt straks vastgesteld dat hij onschuldig is, niet meer in staat is om een comeback te maken. Op dit moment heeft Marco last van hevige stemmingswisselingen, al dus de bron. Nog altijd zou hij zich vooral terugtrekken in zijn bescheiden penthouse in Alkmaar. Marco is een ongelukkig man geworden. Je ziet aan hem heel duidelijk dat hij geen plezierig leven heeft. Hij is flink aangekomen en dat voor een ijdele man als Marco. Het interesseert hem allemaal niet meer zoveel. Marco heeft genoeg aan zichzelf. De puf is eruit. Dat is ook de reden waarom voor hem is komen vast te staan dat hij, zelfs wanneer alle narigheid voorbij is, niet meer de bühne op wil. Het lijkt erop dat dit verhaal met toestemming van Marco tot stand is gekomen, want de bron hoort volgens privé tot het kleine groepje vertrouwelingen dat nog toegang heeft tot de zanger. En zo iemand gaat natuurlijk niet zonder goedkeuring praten met de media. Wat Marco hiermee wil bereiken is onduidelijk, mogelijk is het iets PR-technisch. Hoe dan ook, zo besluit de bron, ik vraag me af of Marco ooit weer echt blij en gelukkig kan zijn. Dat zijn leven en carrière zo kapot zijn gemaakt, ziet hij als het grootste onrecht dat hem kon worden aangedaan.